Hele goeiemorgen, beste mensen. Omdat mijn tas is zo gehandicapt geworden. In ieder geval, goedemorgen. Ik ben een beetje moe. Ik moet vroeg opstaan. Het is nu 7:45. Ik moest 7:30 op. Ik ben om 1:30 of zo pas gaan slapen. En als het goed is, is er beneden ontbijt voor mij aan het wachten. Dus ik ga even snel ontbijten. Ik heb nog een kleine 20 minuutjes om te ontbijten, dus dat moet wel lukken. Dat is snel. Vandaag gaan we weer verder met het programma Holly en Nessim on Tour. Gisteren hebben we één aflevering daarvan gedraaid. En vandaag doen we nog eentje. Nou, breakfast. Laten we checken wat we hier allemaal hebben, man. Chips, fruit, salade. Lekker, man. Nou jongens, dit is mijn ontbijt. Ik weet niet wat de fuck dit eigenlijk is. Volgens mij yoghurt met iets erop. Ik wil curry. En fruit. Een ei met kip. En een zoetje. Wat een heerlijke ochtend. Hier in Amsterdam. Het is weer lekker druk. De zon die komt op. En ik moet schijten. Door al het eten. Ik heb zeg maar van dat hipster food gegeten, man. Je hebt toch zo'n gekke yoghurt met fruit en chiazaad en walnoten en shit. Was niet echt een goed idee, man. Mijn maag kan die shit niet aan, man. Nou, dit wordt mijn first time in een Uber. Onze lieve Geert-Jan die heeft een Uber gefixt. Dus ik ben benieuwd. Dat is oké. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het? Goed, je mag, ja. Ah, ik ben moe. We moeten nog wel de illusie werken dat we hier kunnen slapen. Dat is waar. Zie je van mijn shirt? Oh my god! Hoezo heb jij dit? Dit wil ik ook. Wil je ook? Oh, jij was ook zo'n snoet. Ik was ook echt een snoet. Ja? Ja. Ah, dit is heel leuk. Hoe kom je hier aan? Dit heeft iemand voor je gemaakt. Ik heb het zelf gemaakt. Echt? Oh, je dacht gewoon ik ga me doen. Gelukkig is iemand niet ijdel. Wat heerlijk. Oh. Leuk, dit gaat mij vandaag power geven. Zo. Because we need it. Je moet gewoon de fantasy die je toen had even zo pam naar boven werken. Over alle bitches. Op de kleuterschool. Oh, mijn bitches. Ik had veel bitches op de kleuterschool, ik zeg eerlijk. Ja? Ik had ook echt vriendjes vroeg. Ja. Was je een slet? Nee. Ik wel. Ja, mijn achtste maag of zo. Wat? Nee. Die is fucked up. In ieder geval, wij gaan vandaag weer verder met de opnames van ons nieuw program. Het is echt fucking vroeg. Ja, tering. Kijk ons hier dan. Living on tour. Zie je die geluidsman daar? Die hoort alles wat ik zeg. Dat is mijn spion. Om maar iets verkeerds te zeggen en die hoort alles. In ieder geval, we zijn hier aan de kant van de snelweg. Met het busje. Holly en Nessim on tour, nog steeds. En wij zijn even wat shots hier aan het nemen. Ik ben hier even wat muziek aan het luisteren op een box. Even kijken of die aangesloten is. Want zoals jullie weten, open ik meestal mijn vlogs met muziek. Tenminste de laatste tijd. Dus misschien is het weer leuk voor een goed nummer. Ik ga even kijken voor welke ik ga kiezen. Ik ga kiezen voor het album van Ronnie, maar het eerste album, omdat ik vind dat die een beetje ondergewaardeerd wordt. Okay. Kun je voor me kijken op Google Maps? Ik ben onderweg naar een plek en aan succes. Weet niet waar we gaan, en we mannen boven ergens naar onder aan. Maar we willen op de maan staan, we willen op de maan staan. Goeie pokoe. Een goede pokoe om deze vlog soort van mee te beginnen. En ik ga proberen een soort van elke vlog vanaf nu jullie nieuwe muziek te laten horen. En dit was Op de Maan Staan van Ronnie. En je gaat gewoon elke keer iets nieuws horen. Elke dag. Ja, tenminste, ik ben geen dagelijkse vlogger, maar elke vlog. Misschien dat ik ooit ga beginnen. Wat moet ik doen nu? Je bent de vlog aan het overnemen nu. Hij record af. Ja. Oh, hey! Maar ik moet hierin kijken, toch niet? Oh, boos. Bijna dood, joh. Boos. Hey. Nou, we zijn wat vind je van mijn shirt? Je kan niet van een kind zeggen dat hij lelijk is, man. Nee, ik vind het echt heel leuk. Ja? Zou je hem dragen?
Zeg, ik stuur je eentje open. Zou je hem één keer dragen, eerlijk? Ja, dat sowieso. Echt? Ja. Maar als mensen gaan vragen wie het is, zeg ik eerst mijn broertje. Maar als ik ga zeggen dat jij bent... Oké, okay, pas net een dag. Kom, wat was het? Kijk, we zijn met deze bus. Snap, dit is het vlog. Nou jongens, tot zover Eden. We zijn bezig met opnames. We zijn weer bij een andere locatie. Van locatie naar locatie, hè? Jullie kennen het een beetje. Van location naar location. En Holly is hier achterin bezig. Met, wat ben je allemaal aan het doen eigenlijk? Ik ben even iets aan mijn tas opzoeken. Die pak je coke. Ja. Ik ben zo aan het zoeken. Heb je even nodig? Hey Holly. Jij pakt wel gekke shine in mijn vlog de laatste tijd, hè? Ja, hè? Je bent all over the place. Ik zweer het, joh. Ik ben echt... Je bent daar. Ja, ik ben echt wel daar, ja. De vlog live. Ja. Ja, hoe is het met je? Goed. Ja, een beetje zwaar, ben je zwaar dag? Ben je moe? Nou, nee. Nee. Het gaat nog. Het gaat nog. Het gaat lekker. Hierna. Hierna zijn we moe. We hebben net opnames gehad met Eden en met Ricardo. En het was hartstikke gezellig. Het was fucking leuk. En... wij zijn nu onderweg naar Spek. En dan gaan wij... Gaan we ook leuke dingen doen? Hey, To, wanneer komt het eigenlijk online, die eerste aflevering? 6 september. 6 september? Ja. Dat wordt snel editen. Bro, 6 september. Ik kan dat. You got this. Je bent wel vaak in die vlogs, man, bro. Het lijkt alsof ik me opzoek. Nee, man. Maar je bent wel vaak in die vlog. Volgens mij, jij wist dat wij hier zouden komen om te filmen. Toevallig ben je hier. Klopt. Toevallig. Jimmy namelijk. Ik zei, Jimmy, wat gebeurt vandaag? Je wil een beetje shine pakken. Ik zie mijn Holly, die komen wat schieten. En toen dacht ik, nou, ik moet ook dit. Ik heb weinig te doen deze dagen toch. Dus laat me ook erin, man. Laat me een beetje shine pakken. Dat is goed voor de boekingen. De rest doe ik niks hier. Maar besef de disrespect, zeg maar, dat wij gewoon Daryl vragen in plaats van jou voor dit item, bro. Oh, is voor dit komt hij? Ja. Zo, nee, man. Thanks, man. Wil je straks wel even komen luisteren wat we hebben gemaakt? Nee, ik heb al helemaal geen zin in. ik ken heel dat dingetje. Man, je mag het pakken zelfs. Zo. Ja, wat moet ik dan doen? Ja, bro, gewoon iets zeggen, bro. Hallo, welkom bij de vlog van Nessim Naji. Ja, man. We zijn hier met Wa'il Nasruddin bij Spek. Almere, represent. Sowieso. En zo naar supergaande. Ik moet wel iets zeggen, bro, over jou, zeg maar. Zeg maar, hoe oud ben je? Ik ben 12. Je bent 12, maar je hebt zeg maar echt een uiterlijk van iemand van 21 of zo. Zeg maar, hey, eerlijk. Broer, dat heb ik niet. Dat eerlijk, lijkt hij niet te volwassen voor een young boy van 12? Ben je 12? Hij is 12, man. Maar zeg maar, stel maar, hij was 1,85 of zo. Dan was hij gewoon een 20-jarige of zo, man. Club in, hoor. Ja, jij kon gewoon club binnen, man. Jongens, ik ben hier bij de auto van Keizer. Ik heb wat leuke verrassingen op zijn auto geplakt. Ik heb hier, je lijkt op een dweil. Vanwege zijn dreads. Ik heb hier, Nino heeft jou gemaakt. Pardon. Wanneer was je laatste hit? Je bent een mix van Jorginho en MC Fit. Nega was jouw baas. Doe normaal! Waarom ben je opeens zo boos, bro? Huh? Wat een geintje, zeg. Waarom ben je opeens boos? Ik zeg gewoon, ik heb een leuke verrassing voor je. Je bent een kind. Twee kinderen doen dit. Mensen, dit is Nessim. Hij draagt ze op zijn shirt. Kijk, alle kinderen doen dit. Alle kinderen doen dit, Nessim. Ja, lekker man, bro. Ja, vind ik echt top, man. Ja, top, man. Hey! Was papi super gaande, peoples! Hoe is het, jongen? Lekker, dan. Hoe is het met jou dan? Lekker, man. Kijk lekker, man. Don't forget it, hè? Hey, sowieso, man. Sowieso, maar shout naar Nouri ook gelijk, hè, toch? Sowieso. Maar, bro, fucken met de pokus dan? Wanneer komen ze? Man, bro. Ik ben druk bezig. Wanneer komen ze? Ze gaan eraan komen, bro. Ik ben super druk bezig. We gaan binnenkort een nieuwe clipje schieten. Alleen, solo of met iemand? Met
Hij is nu nog solo. Dus het zou best kunnen dat iemand erop gaat. Oké. Okay. Als ik jouw first net heb gehoord, dan denk ik misschien. Lekker man. Lekker man. Misschien komt er een future. Dope. Auditie. Man. Bro, ik zeg, ik zing er wel mee. Zeg maar. Elke keer als ik hem hoor, zing ik wel mee. Ja, oprecht. Dat is lol. Je streamt hem niet. Goed, toevallig opkomen. Ja, maar ik ga hem wel streamen. Ik ga hem wel checken. Ja, man. Jongens. Ik ben eindelijk weer onderweg naar huis. Wat een dag, hè? Het was echt een. Wat een dag. Ja, de afgelopen 2 dagen was hartstikke druk. We hebben fucking veel gedaan. Het was al echt tof. Heel veel nieuwe mensen leren kennen. Heel veel toffe mensen leren kennen. Ik ben nu onderweg naar huis toe. Ik ga thuis even snel eten. Even chillen. En dan vanavond om 10 uur gaan ik en QC even repeteren. Want morgen hebben wij onze eerste show. Wat ik super spannend vind. Ik heb zo fucking veel zin in. Ik heb sowieso zin in alle shows. Niet eens alleen die van morgen. Maar morgen is wel spannend. Want morgen is de eerste. Je weet toch? Dus dat gaat super spannend worden. We gaan sowieso de vlog meenemen. En dan kunnen jullie alles checken. En dus daarvoor gaan we straks gaan we even repeteren. En dan zit de dag er alweer op. Voor vandaag. Maar nu eerst even lekker naar huis. En even choppen. Nou, dit is wel lekker thuiskomen, man. We hebben hier bulgur, salata. We hebben hier een vis filet burger achter iets. Kabeljauwburger, toch? En er komt ook nog een zalmburger aan. Die zit heel veel eiwitten in. En het is fucking lekker. Let's get it. Hey jongens, ik zou eigenlijk al gevlogd moeten hebben toen ik het ging openen, maar dat hebben we niet gedaan. Ik ben hier met Q. Zo. Hi. En we zijn hier aan het oefenen. We hebben morgen hebben onze eerste show. Dus dat is best wel fucking spannend. En ja man, dus we hebben net geoefend. Hoe vond je het gaan? Ja, ging lekker man. Ja toch? Vooral gisteren was het nog een beetje... En vandaag zag je wel dat we het echt lekker hebben opgepakt. Ik denk dat we sowieso best wel ervaring om moeten doen. Ja, toch? Dadelijk de eerste. En we moeten gewoon even kijken hoe morgen die het belangrijkste is dat we morgen een feestje ervan maken, weet je. Ja man. Fucking veel zin. Maar ik zeg eerlijk man, ik ben... best wel moe alweer gewoon. Ja, zo, je zweet helemaal kapot. Oeh, dit. En we laten staan morgen met al die lampen. Nog even, nu geven we zeg maar een soort van stijl nog 60%. Dan morgen moet je. Morgen moet je een barkje geven gewoon. Zo, ik denk dat ik in de auto terug ben. Oh, die gaat me ruiken, man. Bro. Ja, ik ga sowieso niet raam op. Mee, maar ja, man. Dus morgen showtje, man. De eerste. En we nemen de vlog mee, dus jullie kunnen lekker meegenieten. Wat ga je nu doen? En wat? Wat ga je nu doen? Ga naar huis. Huh? Ga slapen, man. Ik ga ook naar huis. Dus. Ik ga naar huis. Dus er is een kans dat ik nog meer ga zweten. Of een kind krijg. Nog één. Maar goed. Jongens, ik ga gelijk de vlog afsluiten. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. En ik zie jullie... Ja man. Oh, ik zie jullie weer de volgende keer. Dag.